Beste klaar voor? Nou ja, het is heel makkelijk, dus... Is er alles bij die? Volgens mij wel, ja. Ik heb alles gecheckt. Ik hoop dat alles goed voorbereid is. En dat we kunnen starten. Zenuwen? Gezonde spanning. Ja, de skelk voor gezien. Nou, hoe is maar de zenuwen? Nou, het zwittert op de bed. Ja? Een assistent, een keuken, een heel soort eten en een heel uren de tijd maar om dat fantastisch kleer te maken. Dat binnen de ingrediënten van de finale van Tafel 18. Michiel, Evert, Gesina, zij mat het nou weer maken, want aan de eind van deze finale is er maar één die maar de titel naar hoeste gaat. Beste amateurkok van Friesland. Finale. Nog één keer moeten ze alles uit de kast halen. Voor een opdracht die zwidder is als alle vorige. In 2 heel uur tijd zullen er een vakgerucht, een haatgerucht en een nijgerucht maken worden matten. De mijneert in het vaart daaruit wijzen. Alles moet hier in de keuken gebeuren. Tussen de 3 gong terug krijgen de kandidaten maar even de tijd om het volgende gerucht klaar te maken. Dat betekent dat ze een super strakke planning onhouden moeten voor haarzelfs. De 3 finalisten binnen om de 10 minuten van start gaan. Michiel als eerste, dus hij moet Asenek als eerste met zijn werk voorkomen. En om het nog wat lastiger te maken, de finalisten worden ik beoordeeld op hoe ze het eten om tafel brengen. De presentatie moet dus tip-top wijzen en ze moet ik nog de goede dranken erbij schenken kunnen. Omdat het tijd behind is, moeten de finalisten van de eerste minuut aan met alle 3 gongen onder slag. Michiel zal voor zijn vakgerucht een bouillabaisse maken. Een visgerucht dat maar heel stadig sieren wil. Dus of dat wel zo'n goed idee is? Michiel is nog een iets kwartier ongeveer. Hoe gaat het? Net goed. Net goed. Nou, ik heb er bijna een kwartier. Het spannend. Oh, wat komt. Maar we eerst... Kwartier voor, Michiel. Nou, ik zoek nog een hele mooie vis kleren maken. Maar oorsbandje en zo wat even. Improviseren. Improviseren, ja. Shit wel even. Evert neemt bepaald net minder risico's. Hij wil een balkenbreimaatje. Een oud gerucht dat ijs eer milieus eten is. Een soort van dik bakte pankoek van slachtafval. Zou de jury dat waarderen kunnen? Hij het in de macht. Voor mij wel. Ja. Ja, het mooiste Dan vandaag. heb je verder even niks te bepraten. Nee, ja, zou je zeggen. Hè? Ik heb op dit moment ook geen stress eigenlijk. Gesina had ontnoten haar zenuwen aardig in de macht, zal ik het. Ze maakt het haar vooral zwaar genoeg de presentatie azen. Als dat alleen maar goed gaat. Maar ik haar eten zelfs maar goed gaan. Een knie moet haar onder titel helpen. Maar het wordt nog spannend of die wel in 2 heel uren goed gear te krijgen is. Zie nou, hoe gaat het, Marty? Stress. Stress? Ja? Waarom, Tiet? Ja, tijd. Loop achter. Komt zijn Tiet ineens? Ja. Hoe kan dat? Ja. Toch weer een beetje de ongewoonheid, hè? De stress, ik voel moeilijk op gang komen. Ja. Wou niet? En waar looit dat om dan? Dus zeg maar. Weet ik niet. Dan in krijgt de stress ook Michiel in de besnijing. De paniek slacht daar. Ik sta 100 graden te stomen. Maar dan is er geen uitwaai meer. En mag Michiel als eerste met zijn werk voor de jury verschijnen. De juryleden. Dat binnen vanzelfs masterkok Albert Kooi van Stellenrestaurant Wanné en gastvrouw Ipi van der Leij van restaurant Bij Us.
Maar dit keer zullen ze net maar één molen spreken, maar jouwen ze elk onafhankelijk van elkaar haar eigen oordeel. Zo. Daar kan je gebruik maken van de tafel. Wat een mooie terrine, zeg. Jezus. Intussen leidt Evert de laatste hoorn aan zijn vakkenrocht. Een tartaar van zeebeers. Evert, 4 minuten en dan mast op waar naar de jury. Ja? Waar is dat? Er komt een beetje knolselderijpuree in het midden van het bord. En dan komt er een beetje van de soep. Uiteraard omheen. En er zit al wat garnituur bij in. Dus ik heb wat kokkels, mosselen en er zitten wat garnalen bij in. Dus we kijken hoe dat een beetje uitkomt. De presentatie al heel Ik vertel het. Maar zo serveer je ook soep, hè? Dank u wel. En dan hebben we nog de publieksjury. De winnaars van de prijsvragen van tafel 18. De eerste 2 maaien geer oer de vakkenrochten. Haar een oordeel waagt het lieke zwier als dat van Albert en dat van Ipi. Nog 1 minuut even en dan mast hier terug de door. En nog 2 minuten en dan stierst van de jury. Ja? Nou, ik vind het een hele mooie herfstsmaken. Die pompoen, knolselderij. Mooie dikke soep. Hij mag voor mij wel wat meer pit. Ja, allemaal. Zout. Alles. Ja. Het is wat laf. Alles. De roeien van pompoen is flauw. Ik vind jammer dat je niet stukken vis... Kijk, bouillabaisse zijn stukken vis. Ja, maar had ook mooie blokken knolselderij er Juist. nog in kunnen doen. Of Ja. Ik vind vinkel we zitten nu in de of finale. niet? Zit wel bij het in. Er Vind ik zit dit een vinkel in. Of niet? Nee, niet. Nee, knolselderij is dat. Maar die vanille vind ik echt niet lekker. Evert is correct op die het kleer. Tartaar? Tartaar van zeebaars, rauwe zeebaars en dan wat zilte groente wat verkrijgbaar is. Krokante venkel, Nootjes. nootjes erbij. Nootjes? Ja. Ja, zit er bij nootjes. Bieslook. Ah, oké, zit er met het... En daarbij schenk ik voor het ziltige schenk ik een lekkere ziltige sake uit. Een hele mooie, zoals ik hem ken. Gesina had nog een paar minuten. De snoeren hebben helaas niet het effect dat het gerecht in stand is gebleven. Hij zakt er eentje in. Ik heb voor jullie het groente. Voor mij nog wel wat meer mierikswortel ingekund. Ja, maar nog wel pittig, hè? Het is heel snel weg. Nou, ik vind het echt heel goed. Albert en Ipi binnen enthousiast oer Everts Qua vakkenrocht. smaak. Wat zou de publieksjury vinden? Ik vind het erg lekker. De nootjes zijn te groot. Zie je, ik vind dat, dus Ja. in verhouding van die zachte tartaar, Ja. van die vis, dan is zo'n hard stukje noot Klopt. vind ik wel... Dat is het enige minpunt eigenlijk wat ik kan vinden. Gesina, doe maar nou naar de jury, naar die vakkenrug. Ik wil net een soort steeds, dus wilde hier nog een vrouw nog iets vermidden, niet? Precies, Dus, wel power, hè? hoppakee. Maar dat is even om de rust. Ja, Zie je wel? Oh, dat ziet er... enigszins vergeten. Het ziet er weer erg leuk uit, gezien. Hè? Je hebt weer iets spannends, denk ik. Wat is mij gebracht, Gesina? Ga ik je zo vertellen? Even wachten. Ah, nee. Dat is nog niet klaar, hè? Ik moet even mijn handen vrij hebben, mijn geest ruimen. Even, Mijn geest ruimen. Oh ja, oh, ik zie het al. Heb ik voor u het menu? Dat is wel leuk, hè? Dat ze het menu meeneemt. Of nadien opeten, als u dat wilt. Want het is eetbaar papier. Hoe gaat het? Ja, ze waren enthousiast. En de publieksjury, daar ben ik ze benijd naar. Ja, die was, was lekker, maar dat was dan ook.
Oké. Ik kan er niet zoveel van zeggen wat zij ervan vonden. Nee, want ze Ik mag word ik wel nog van niet zo'n zitten, hè? Wat zei je? Ze mag ik nog niet zitten. Het is niet mogelijk. Ja, dus, ja, ik kan natuurlijk niet beoordelen of iemand van deze smaak houdt. Nee. En het is zilver, het is Waddenzee, het is, ja, daar moet je van houden. Ja. Ik vind het wel lekker een beetje... Maar als ik het opeet, dan weet ik niet meer wat op het menu staat natuurlijk. Alsjeblieft. Nou, je mag het helemaal opeten. Helemaal opeten. Nou, erg mooi. Wat zit er doorheen? Is het lenteui? Nee, aardbeer. Dit dun ook? Ja, Ja? aardbeer. Ja. Leuk. Wat goed hoor. En zeewier. Oh, dat is hem, ja. En een beetje hazelnoot. Heel frisse tonen. Heel erg lekker. Dat vind ik echt, dit hoort bij de topkeukens thuis dit. Erg lekker. Intussen is Michiel alweer trok maar de tweede ronde. Het haatgerucht. Dat wordt een stoof met boerenkool. Maar snel die kant uit, Michiel. Yes, wij gaan die kant op. Kijk eens aan. Het haatgerucht. Ik zal hem uitserveren. Ik zal eerst even bidel. Het haatgerucht is een mooie herfststoof. Met spekjes van gerookte ui en die in gekookte port geweld zijn, zeg maar als het ware. In het midden zit een crouton. En nou, het is echt een herfstbord, zeg maar. Ik zal eerst de wijn even iets schenken, dan kun je die alvast even... Heerlijk, wil me die geuren komen binnen. Dat vind ik wel lekker. Ja. Wie Evert slacht de onreist in Tuscanecta. Rekken ze het oersje wat kwiet? Ja. Evert, ja? Ja. Tiets druk Ja, ook. op de spanning van de wedstrijd. Nou, Of boy. beide misschien wel. Beetje diep fruit. Ja. En als je hem proeft, dan proef je bijna alsof je in het natte bos wandelt, zeg maar. Dat is, Heerlijk, herfst. Het is Mooie koud, temperatuur hè? volgens mij, hè? ja, hij is even open geweest Mooi. om het zuurstof te happen. Hij moet. Heel goed. Je kunt hem ook even caraveren. Eerst de dame. Dank u wel. Zo, 2 lepels. Ja. Maar ik zal beginnen om maar de borden op te vinden, denk ik. Hele mooie sfeer creëer je daarmee. Oké. Smakelijk. Dank je. Koud. Het is koud. Nee, Ik vind die uitjes wel heel zuur. ik snap er niks van. Wat is hier verkeerd gegaan? Hij is zo goed bezig geweest en nu is het echt een beetje teleurstelling. De balken braaien de kleer voor. Maar Evert nog net. Nog 1 minuut. Nou, gewoon koud, die boerenkool. Het bordje Ja, dat was klopt. sowieso koud, maar... Ja, deze is wel warm. Uitjes zijn zuur. De boerenkool is koud. Het vlees is droog. Gaat het met Nee, veel wat toe? jammer, wat jammer. Ja, heel Wat is hier jammer. nou verkeerd gegaan? Evert, doe maar swat. Ja, maar even de zuurstof nog mee, hè? Tiet is om. Maar streng Evert had nou elke seconde nodig. Echt de allerlaatste handeling. De tiert liek het hem fataal te winnen. Dat was natuurlijk net te laat komen bij de jury. Nee? Toch? Evert, die tiet is echt om. Dan? Oei. Hij wist het niet. Ik denk er wel. Ja. Wat zou je doen? Wat gaan we krijgen? Balkenbraai. Boerenkool. Spitskool met komijn. In zoutkorst gegaarde biet. Gestoofd appeltje met peterseliecrème en een krokantje van schorseneer.
En een Ik lekker had biertje. een minuutje de tijd tekort, dus het laatste mocht er niet meer op. Dus nee. Dat is, Ja, dat was echt... Nou ja, dat is dan jammer. Gesine. De kleur van haar gezicht zei het genoeg. Ik kan mijn bier niet voelen. Dank u wel. ja, Het is een feestje op die bord. Alsjeblieft. kijk, mooi warm bord. Ja, het is een hele mooie bier. En een mooi biertje erbij. Frisheid, hè? Ja. wel. Frisheid, ja. Ja, karamelkleuren erin. Spekjes, uien, knoppen. Wat is er maar de mayonaise? Die is mislukt. Want? Die is te dun. Hoe kan dat? Verkeerde olie. Ai. Nog 1 minuut. Ja. Komt goed. Ik vind die balkenbrui wel heel mooi. Ja. Heel mooi smeuig, krokant kastje. Ja, maar ik vind het gewoon erg stoer om in zo'n helemaal finale om Zei een ik wel balkenbreid te gezet, vinden. ja. Dat vind ik echt... Maar het is heftig van smaak. Dan die zoetzure mosterdchips erbovenop. Combineert heel mooi. Evert kan de spanning haast net meer verneren. Oké. Ja, kijk, als individueel apart in een gerechtje, ben ik het met je eens. Maar ik vind het nu overheersend worden. Wat eigenlijk een beetje minder was, is prima geweest. Ja, echt heerlijk. Oké, voorzichtig maar die karren. Ja. Ik doe er door weer van die even. Is er wat strepen staan? Ja. Zo. Zeker, het is stress. Geen stress, nee toch? Nee, daar heb je last van. Nee, Oh, lekker relaxed. Ja, heerlijk. Oh, wat hebben we het mooi opgemaakt. Gezien, Ik heb voor jullie allen gemaakt gestoofd tamkonijn in bier, het Malersbier. Witlof Sofie bereid. Mooie kleine witlofjes, hè? Mooi klein. Ze zijn heel lief zien ze eruit. Hele lieve witlofjes. Hele lieve kleine witlofjes. Ja. En? Ja, voor mijn gevoel was het mijn slechtste beurt tot nu toe. Echt? Ja, ik hoop dat het dadelijk nog het laatste stukje weer goed gaat. Ik was hier niet helemaal blij mee met de borden. Dat heb ik beter gedaan, dit. Ja, weet je, ik heb de lat hoog gelegd. No guts, no glory. Ja, Dus, net een tweede plak. Nee, ik wil geen tweede plaats hebben. Dat is echt voor mij de minste plek. Het glimt heerlijk. Ganzenvet. Ja. Dat is heel jammer. Heb je een bonkje? Dat is puntetje. Ai. Oké, friet, hebben we geen mayonaise erbij? Oh, die staat nog op de kar. Ik zag hem staan. Jouw eigen gezine mayonaise. Ja, maar hij is niet, ik ben er niet gelukkig mee. Ik heb hem niet... Als hij niet goed is, moet je het niet doen. Nou ja, goed, hij is te dun. Kijk, vloep. Ja, de verkeerde olie. Maar misschien smaakt het toch wel heerlijk. Ja, de smaak... Nou, wat een prel. Heb je ook kunnen zeggen, het is geen mayonaise, het is een dressing, kan ook. Ja, nee. Dat... Weet je wel? Alleen je moet wel iets serveren waar je achter staat. Nee, niet omdat ik niet... Ik ben gewoon vergeten. Wat blijft nog staan op de kar? Het friet is wel goed hoor. Krokant hoor. Ja, ik heb even lopen... Er zijn net wat onvertogen gevallen. Dat hoort. Dat speelt altijd een Gezonde beetje spanning. gooien met potten en pannen hoort erbij. Nou, dat heb ik nog niet gedaan. Nou keer het rap. Michiel zit op een kleermachine nagerecht. Voor het nagerecht gaan we eindelijk eens over in het Leeuwarders en in het Harlingers. Want dat kan ik ook nog namelijk. Ik ga voor de Oldehoven. Dus ik ga voor het Oldehoven toetje. Het Oldehoven dessert. Vandaar dat het spul allemaal scheef staat. En ik heb er een scheef in de panty cocktail bij gemaakt. Alsjeblieft. Mooie presentatie. Leuk idee daarachter. Heel mooi, heel verzorgd, Michiel. Leuk, mooi gedaan. Dankjewel. Alsjeblieft. Dat ziet er wel echt heel mooi uit. Dat ook heel mooi hing in. Prachtig. Evert zal een mooie baba maatje. Die mag drenkt worden in siroop. Smakelijk. Dank je. Leuk hoor, die crameus is lekker. Lekker fris. Oh, die cranberries.
Ik vind de smaken erg mooi. Ik vind de structuren niet helemaal. Volgens mij wel iets krokanter is bijgemogen. Dat is nu echt... Het is allemaal te smeuig, te Ja, zacht. precies. Hè? Je hebt hier Ik vind de kompot. cocktail heb wel je. heel mooi. En ik vind het een hele mooie presentatie. Ja, Heel leuk bedacht. Met dat skeewallen, ja, die skeewe-elementjes. En nou met die toer. Ja, ik weet niet of het echt over is, maar beter zo dan zoals het net. Ik had liever Die deze tijd, hectisch, hè? die tijd had ik net liever gehad met hoofdgerecht. Even, daar ben je weer. Ja, nou voor de laatste keer. Dit zijn de laatste punten die we hier kunnen geven, dus ik wil je niet zenuwachtig maken. Nee, nou ja. Ja, mooi. Ik zie een mooie chocoladegarnituur. Dan schenk ik er voor de dames een klein beetje Berinnenburg over. Lekker. Mooi flesje. Ja. Heel leuk. Heel lief. Een beetje van de weduwe. Ja, een beetje van de weduwe. Dankjewel. Ja, pompenblenden. Joe. En een beetje. Uiteraard. Mooi, allemaal fris hè dit. Ik heb een muskaat, maar een hele zachte, frisse, een beetje wat fruitige muskaat, waarbij die heel goed bij de Frieske Dunken en bij de kaneel terugkomt. Mooi, dus eigenlijk die babbe zit eronder. Ja, dat kan gewoon niet. Is het de tea die daar net, jongens? Ja, absoluut. Ja, alles. Het is veel, hè? Ja, het is Grote, een heel soort. Absoluut. grote, complexe opdracht. Ja, het is ook de finale, hè? Ja, tuurlijk. Ja, dat moet ook. Ik ben helemaal verrast als je het opmaakt, wist dat? Ja. Ik ben het helemaal aan het wend van even. Nee, Nee? dat is waar. Ja. Het is echt een hele Anders orde is anders. opmaak. Heel anders. Minder smaken. Ja, minder alle kanten Ja. op. Hij is niet goed gedrinkt. Zit droog van binnen, Kijk, een babbe moet echt helemaal soakt zijn. Helemaal sompig. maar gewoon een sappige spoens weer. Ja. Was die babbe warm toen je hem ging drinken? Ja. Dat is net, hij heeft niet helemaal de perensap opgenomen. Ja, dat is jammer. Weet je wel, hij is droog. Terwijl zo'n babbe is altijd nog... Ja, moet hij doen. Dat is niet. Dat En we is kwamen thuis het garen erachter dat de oven op stoom stond. Ja, dat maakt niet uit. En toen kwam hij ook niet omhoog, hij deed niks meer. En toen uiteindelijk moest wat. Maar goed, dat geeft niet, dit is wat is. Sina, kist het nog hebben? Ja. Het eind is er zin. Ja. Dit doos nog even, die naaigerecht. Ja. Ziet er hartstikke mooi uit. Spanning. Heel spannend. Wat zit er op jouw schort allemaal? Van alles. Boter, handjes, zweetdruppels. Weer een mooi tuintje gemaakt, hè? Ja. Wat valt er een zucht van heen? Ik heb voor jullie gemaakt een dessert op het thema appel. Dit is appelbloesem. Ja. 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 Zo. Ja. Creativiteit kan niet op. Nou, het is nu wel op, hoor. Leeg overal. Oh, maar je hebt zulke mooie dingen gemaakt gezien. Echt. Hebben jullie dit Rekenen. Nou wordt het voor koud ons. Hoor. Ja, precies. Nou moeten wij aan de gang. Moeilijk hoor. Ja. Ik vind de presentatie echt verschrikkelijk. Ja. Oh, daar is het helemaal gewoon. Ja, helemaal. Ja, ik surf het. Nu een duik in een koud zwembad of zo. Alle drie kandidaten hebben nou alle drie gerechten serveerd. De jury maakt de ballons op. Tilburgje, die is... dat Ik vond het heerlijk. Ja, ik vond het erg lekker. ja, ik vond het maar niet. Het is nog te veel bistro. Ik vond het niet... Nou goed, ik zal jou niet beïnvloeden. We binnenhast om de eind van tafel 18, de eind van deze serie. Het moment van weer iets komt dichterbij. Het publiek is intussen ik ongescout. Welkom. Ik zie hier een soort oud bekende gezichten in het publiek staan.
Ja, dat moment van de weerhiet, dat komt dichterbij. Want er is maar één van de 3 finalisten die het aast naar hoe het gaat, maar die titel beste amateurkok van Friesland. Net alleen nog de titel. Ik dit prachtige servies mooi ze mooi nemen. En dat is makketrog keramiste Lies van Huet. Kom er maar bij. Dit is een heel speciaal voor tafel 8 makken servies. Wat maakt het bijzonder, Lies? De kleuren. Die zijn geïnspireerd door het Friese landschap. Ik kom niet van hier. Ik woon nu 25 jaar in Leeuwarden, Friesland. Maar de laatste 6 jaar ben ik, 6 of 7 jaar, ben ik echt van Friesland gaan houden. Wandel veel en dan zie ik... Dit zijn de Friese kleuren? Ja, van het landschap. En hoe voldocht het als servies met deze kleuren? Heeft dat nog een speciaal effect? Ja, het is wel leuk. Als je klaar bent met eten, dan heb je niet de neiging om gelijk het servies op te ruimen. Want de kleuren die achterblijven, die maken eigenlijk een heel mooi kleurenpalet en eigenlijk een heel mooie schilderij. Dus het mag wel even blijven staan op tafel. Dank u wel. Die is aas dus van Michiel. Of Evert. Of Gesina. Spannend, hè? Ja. Het wordt een hele rekkenerij met punten, want de jury die had op persoonlijke titel punten joen. Dus Albert had zijn eigen punten joen, Ipi had haar eigen punten joen, de publieksjury had de eigen punten joen per gerucht. Dat worden 3 gemiddeldes en die 3 gemiddeldes die vorm je in een eindcijfer en daar maak je het maar van. Michiel, Dovies die wordt heel tijd als eerste om bar. Dat boek zal maar horen. Maar als ik als eerste die vonnis onjaren. Ja, nou, ik ben heel benieuwd. Ja, dus dan krijg je een gemiddelde van het vargerucht, het haatgerucht en het naaigerucht. Telt alle 3 lieke sfeer. Prima. Is er klaar voor? Zeker. Goed. Albert. Ik ga beginnen. Nou, Michiel, je kwam al fantastisch mooi op. Je had je al omgekleed. Je had van wit naar een zwarte kleding gegaan, dus de presentatie was mooi. Je had een hele mooie terrine, heel mooi voor mij, boerenbond. En je had een hele mooie soep, geïnspireerd op bouillabaisse. Fantastisch qua presentatie. Smaak viel weliswaar iets tegen. Had wel iets krachtiger mogen zijn, iets specialer moeten zijn. We praten over de finale. Dus de gezamenlijke jury hebben we jou uiteindelijk 6,86 punten gegeven. 6,87 punten. Voor die vargerucht. Het gaat om honderdsten, ging die vertellen. Nou, die eerste punten die bin is een tredde van die totaalcijfer. Dus let dus dan maar gauw jaren wat de jury te zitten had van die haatgerucht. In haatgerucht. Ten eerste een heel mooi bord presenteert, een mooie jestkleur, een mooie jestsmaak, wat mooi bij elkaar pasten. Hele mooie krachtige rode wien, die er naadloos ik wil bij ons sluiten. Alleen ja, wel 2 nadelen. Wij vonden het bord te kort, wat er ik wel ten nadele van die gerucht gaat. En we missen toch wel iets een krokantje in die haatgerucht. Vandaar dat je van u alweer een totaalpunten krijgt van 6,9. 6,9 punten. Ja, dan moet het mooi die naaigerucht nog gebeuren. Ja, niet zien. Ja, wat ze daarvan zeggen. Oké, nou ja, ook weer wederom mooie presentatie. In één keer kregen we een stropdas te zien. Ja. Dus allemaal over nagedacht. Leuke cocktail. Hele subtiele smaken, met name in die cocktail. Ook erg bijzonder, heel verfijnd. Vaak denk je wel dat het wat sterk is, maar de combinatie met het nobeltje en dat bier was fantastisch. Dus in die zin een lekker nagerecht, ook in die combinatie van de andere ingrediënten. Maar ook weer misten we wat spanning. Nogmaals, het gaat over een topprestatie. We verlangen veel van je in de finale. Dus zijn we maar elkaar uitgekomen op 7,75 punten. Niet slecht. 7,74 punten. Mooi die 6,86 en die 6,9, dan komt je op een 6,93 uit. Oké. Dus het is voor eerst Bob Oen, maar er horen 2 man nog komen. Begint jij. Dank u wel. Dank u wel. Evert. Hij mag als tweede naar voren komen. Tweede, dat is net die beste positie. Hè? Dan heeft me gauw jaren wat in punten binnen. Voor het vargerucht. Het vargerucht heeft een hele mooie subtiele totaal voor u maken. Mooie smaken, heel mooi in balans qua frisheid, zoeren. Je ziet mooi oesterke tussen, sorry. Je had het weer een mooie ziltigheid. De mooie sakedenijs, wat ik mooi ongesluit. Haast u heel wat maar rekken. Publieksjury neffen ze u net helemaal. Dus daarom kreeg je een totaal van 7,66 punten. 7,66 punten voor die vargerucht. Dat is heger als Michiel. En hoe komt dat dan mooi het haatgerucht, Albert? Wordt nog spannender, hè? Wederom, mooie presentatie. Spanning. Je brengt zelfs mij in verwarring omdat we balkenbrei krijgen in Friesland. Ik kom uit Brabant, dus balkenbrei is absoluut favoriet. Ook een restverwerking in het kader van No Waste raak je mijn hart daarmee weer. Ook de groentebereiding individueel.
Lekker bereid allemaal. Toch moet ik daar wat negatiefs over zeggen. En dat was met name de uitgesproken smaak. Ik heb het over de komijn gehad. In totaal was dit niet één gerecht geworden. Wel lekker individueel, maar niet als geheel, als totaalgerecht. Dus daarvoor hebben wij met elkaar 7,88 punten gegeven. Wat niet slecht is. Zo'n 88 punten. Daarmee liekest Michiel voorbij te gaan. Maar niks is nog zeker dat we weten wat het nagerucht van die dingen heeft. Je hebt nagerucht. Heel mooi opmaken, wat we ook net van die wen binnen. Oren creaties, vond ik heel verrassend. Ies vond ik heel verrassend. Hele mooie kaneelsmaakkamer in voor. Mooie bavarois maken. Er zit één nadeel in, dat we die baba. Wie droeg je eigenlijk mooi doordrenkt wezen naar de Berenburg. En daarom kreeg van u zo'n 49 punten. 49 punten en dan wordt die eindcijfer het gemiddelde 7,67. En daarmee, Michiel, kom maar even naar voren, want daarmee weten we dat Sto net meer eerste werk is. Dan nemen we afscheid van die, helaas. Tegen dank voor het mooie, want tegen dank voor die inbreng en ik zou zeggen, groot applaus voor Michiel. Gesina, meid, kom erbij. Ik sto Joet even voorbij. Wat zie je er terug in, hè? Het wie heel spannend. Heel spannend. Maar laten we jaren wat de jury ervan voelen, want daar gaat het lang om let om. Altijd. Nou, je hebt ons weer verrast. We zien je eigenlijk elke ronde groeien. Een keer wat slordige presentatie, nou weer wat beter. Je voorgerecht was weer voor mij echt in de roos. Weer 80-20, dus de groente stond echt in de hoofdrol. En dan nog aardperen, waar ik zo gek op ben. Zeker in de herfstperiode. En het garnituurtje was die gerookte paling. Dus dat is eigenlijk wat ik graag zie. En je hebt alle structuren van aardpeer gebruikt. Fantastisch. Echt heel erg lekker. Dus in die zin heb je daar ons weer laten verrassen. Echt een mooi herfstgerecht. Ik zou het zo hier in beneden op de kaart willen zetten. Dus je hebt van ons allemaal 8,25 punten gekregen. Dan scoort Sto maar die vargerucht om nota het heegst. Dat zou het nog niet. Nee, dat zou het heel goed. Want wat vond de jury van die haatgerucht? Een haatgerucht. Ik ben nijtocht, dus we hebben mooi in de eerste winterperiode bloem. Maar die stoofpatje van Kanien, stoofpatje met paddenstoelen en ijs. Heel mooi plakkerig van smaak. Erg lekker. Maar één nadeel. Het eerste hapje ik vond mijn moeder vol met bonkjes. Vond ik wel schande. Daarna is het heel mooi bier. Hast erbij broekt, hast het mooi in pruttel litten, hast er ijs zetten. Prachtig gewoon, heel mooi haatgerucht vonden wij volgens mij al jaar. En dat brengt op een totaal van 8,34 punten. 8,34 punten. En nu wordt het spannend, want nu Gisto een kop. Maar haast staat Oranje met die naaigerucht nog een peertel. En dan weten we wat hem de beste amateurkok van Friesland nemen mij. Is dat Gesina of is dat Evert? Alles hing het nou van die naaigerucht af. Het gaat om honderdsten. Dit is voor mij de allermoeilijkste wedstrijd die ik ooit gejureerd heb. Omdat het zo dicht bij elkaar lag. Ja. We hebben daar heel veel over gesproken. We hebben een publieksjury erbij. Dus het ligt echt op decimeter. Je hebt het te zien. Het zijn kleine getallen die we hebben. Dus jouw nagerecht viel mij wel tegen. Ik vond het, zij was iets enthousiast als ik. Ik vond het taartje met name erg lekker. Maar ik vond het niet echt heel fantastisch. Ik vond het iets jammer. Een beetje rommelig op bord. Niet een eenheid. Maar het was uiteindelijk wel lekker hoor. Dus in die zin heb je wel weer mooi met seizoensproducten gespeeld. Appel in de hoofdrol. Suikerbroodtaartje was lekker. Meer saus gemogen. Of het nou meer advocaat was geweest. Of een sabayon die je beloofd had. Maar uiteindelijk is dat niet geworden. Dus uiteindelijk is jouw nagerecht toch wel het minste geworden. En dat is op 6,94 punten gekomen. 6,94 punten. Ja, het gaat echt om honderdsten. Maar als je alles uitrekent, dan komt je uit op een gemiddelde van 7,84 punten. En daarmee bist je de winnaar van tafel 18. Christina, look meest. Oh, wat ziet ze er terug in. Maar wat heeft ze dat toch oerbest zien. En even, hij wil geen tweede worden, maar hij is het toch geworden. Christina, zij is de beste amateurkok van Friesland. Dit wie tafel 18, het wie leuk, het wie lekker. Ik hoop dat het je thuis geïnspireerd heeft. En je weet wat we binnen, dat is wat we eten. Bedankt voor het zien. Dit wie tafel 18. Hoi. Even, dan ga ik naar jou. Ik ben toch blij.